Ik probeer om die hele video te kan maken zodat we het kan gebruiken. Je weet, als er zijn eigenlijk mensen voor die camera en ik probeer het als ik moet. Ja, dat is het wel niet. Kijk, hoe die gaan ons. Zeg goodbye. Ik ben het er het keer van hand. Ja, wat is dat dan? Nee, maar. Oh nee, het is zo. Neem ik aan, kan me dat kant op? Ja, maar dat is oké. Dus,